Ja, je kent Buijs natuurlijk goed. Je hebt hem als speler gehad, bij Feyenoord onder andere. Hoe doet hij als trainer? Ja, volgens mij heb ik het hier al een keer aan tafel gezegd. Ik vind dat hij het heel goed doet. Ja, maar dat is een tijdje geleden weer. Hè? Ja. Er is veel gebeurd. Ze zijn weer veilig. Dat is sowieso al heel knap. En met een beetje geluk, als hij 2-3 punten meer had gehad, had hij er nog volop meegedaan, ook voor de play-offs. Ja, ik vind dat hij het prima doet. Ja. Die play-offs die zijn buiten beeld, denk je? Ja, ik denk Vitesse dat dat lastig wordt. Volgende. Ja. Volgende is Vitesse en dan nog Go Ahead, PSV thuis en Heracles uit. 9 punten. Heeft op tijd zijn 2 wedstrijden gewonnen, Bert. Een paar weken geleden zeiden we hier, of ik waarschijnlijk, als we het orakel. Nee, want we hadden 2 wedstrijden. Toen zei ik, ja, die winnen ze alle 2. En dan heb je het programma wat ze gehad hebben met Twente en Feyenoord en noem maar op. De laatste 4 wedstrijden heeft hij 3 keer verloren en 1 keer gelijk. Maar dan is het toch lekker dat je die net voor die 4 wedstrijden, dat je er 2 hebt gewonnen. En daardoor sta je nu op 4 of 5 punten. Het hele seizoen nooit echt in de problemen gekomen. Nee, iedere Altijd keer als hij moest, heeft hij gewonnen. Ja. Ja. En nou, ik denk dat als ze nog een goede eindspurt kunnen maken, dat ze wel nog in de buurt van die Misschien wel nog heel even oefenen, mijn thema corners. Die Siovas, waar we altijd toch een goede, stugge, fijne, lange verdediger. Ja, die ging er volledig in de fout bij dat doelpunt. Heb je dat op het netvlies? Dat gebeurt hem volgens mij wel vaker. Ja. Dat is inderdaad een stoere, sterke verdediger. Ja. Alleen hij staat positioneel lang niet altijd goed. Nee. Ja. En dat heeft hun ook al een aantal keren een goal gekost. En die bal was een tijdje onderweg en hij wilde nog een beetje een poging doen. Ja, dan staat er eentje helemaal vrij. Ja, maar het was een ongelooflijk belangrijk moment. Ja. Dat Feyenoord net op dat moment scoort. En dan valt het helemaal even stil. Ja, en pas in de tweede helft kreeg Fortuna dat gevoel weer terug. Maar het was ook een wedstrijd van aan beide kanten trouwens weinig kans hoor. Ja. Ja, maar dat kwam toch ook wel door het spel van Fortuna uiteindelijk, hè? Dat ze er zo bovenop zaten. Nou, dat zeg ik. Complimenten aan Fortuna. Ik denk dat ze hadden, vind ik, op zijn minst een gelijkspel verdiend. Ja.